Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij Noorderwien Live, of mag ik eigenlijk zeggen, Lietse Hille Café. Dat hebben we super correct hier in Iepenen. Hille, na weken het grote feestje, want dan is er een jubileum te vieren. Dat zie je hier, Hille. Klopt, ja, dat klopt. Die eerste, het zie je hier verlien. Hij het is waarom. Ja, onvoorstelbaar. Café verkocht en sinds 10 hier gewoon onderwijs als zijn Lietse Hille, jongens. Dan ben je dan bevoorrecht mensen dat al eens kennen. Ja. En wat hebben we leuke gasten hier, Willem. Ja. Je had er mijn eigen zeggen. Ik wil mij een beetje met die mij presenteren, dus daar had je een eigen leuk. microfoon. Nou, dan pakken we die er nou bij. Ja, als volleerd presentator. Ja, hartstikke mooi. Hoe Wat zijn je mensen, wachten hè? best van na je week? Want Nee. er komt ook een album uit. Ja, zeker. Het album dat komt uit. Ik ga van de week heel mooi nice kringen. Het wordt uitgebracht onder het label CNR. Dus daar ben we verschrikkelijk blij mee. Grote jongens. Ja, de grote jongens. Dus daar ben we heel blij mee. En dan zien we hoe het rent. Wie blauw vriezen. Wie ben nuchter Willem. Dan zien we het al even. Maar in ieder geval, wie ben Joer, ben we hier in het Lietse Hille Café. Hebben we er zin in? Wat gezellig. Wat geef al je Ja, eraan? wat Wat een geef al je past. Ja, eraan? we hadden hele leuke gasten, Willem. Die gaan eerst even naar de eerste taar. Dan hebben we Mariette. En Jitse, welkom. Hoe is het? Goed, Mooi. Wat is het met je beiden aan de hand? we zijn verliefd. Ze zijn verliefd. Mensen die niet verliefd zijn, die hebben een reden hoed nodig. Maar Jitse is goed, je jongens. Lang zal die leven. Lang zal die leven. Jitse, jongen, gefeliciteerd, hè? Wat heb je zet? Kom. Rie. Hier hartstikke mooi, jongens. Wat een gezellig in ieder geval, Willem. Prachtig, hè? Ja, doe je zelf dat is optreden? verkering. Hij heeft al verkering? Ja. Helemaal Ja. trouwplan? Ja. Die mocht net vreemd gaan, want dat is die op Facebook. Dat had ik zo Ja, maar hij heeft een gezegd. contract En dat tegen. klopt, Goed zo, zei je dat hè? denk. Mooi. Hartstikke mooi. Helle, doe je eerst Ja. optreden, maar dan is een heel soort artiest nu En nog, Jan hè? hele prot, wie had Lucas en Gea, Bertus, Jelle, Jitse hebben mij dan vanuit de bestreen. Ja. Ja, daar ben hele prot, jongens. Wat wordt gezellig. Tje, daar hebben we nog een kameraad. Zullen we even heen? Even hen, hè? Nou, even hier. Hoe is toe? Hoe heet je ook alweer? Ik ben het even kwijt. Jeroen hoor ik. Jeroen Meijer. Leuk dat je erbij bent. Jeroen Meijer. En wat zit er mooi uit met Sjen. Doe was er werk van maken. En we hebben de visboer erbij. Dag visboer. Ja, goeiedag. Hoe heet hij, joh? Bert Zwier. Bert Zwier zal lekker nog optreden, toch of niet? Ja, zeker. De zingende visboer, hè? Liet die knop me even zien van de mensen die het beeld bij haar. 60 En ons man, maak je de Willem, herhaling nog maar 60 even zien. Snijden, man. Waarom verschillende? Een Grundingsen die hek eruit met een andere artiest, met William van Mooi Wark. Die kom ook hier vaak te gast. Leuk dat je erbij bent. Ja, geweldig. Dankjewel. Mooi man, goed. Geen Pedrek. Wat zei ze? Geen Pedrek. Oh, we beginnen kijken dan. Kempen hebben mij echt weer heel bijzonder. Kempen is je het omgeworden. Och, heden. Is dat mooi, ja? Gefeliciteerd, Lokwenske, jongen. Ja, hartstikke mooi. Mooi dat ze erbij Hier is is. voor Ajax. Dat hier is al wat jongen, denk ik. hè? Ah, daar helpen we die jongen nog wel even aan. Ja. Het is fijn, hoort aan. Ruzie. Ja, nee jongens, we wordt net hoe voetbal gaan, we wordt al leuke dingen gaan. Goed. Achter de bar nog steeds Wil van der Sloot. Wil, jongen. Binnen kwart het reunieconcert, 26 maart, zaterdag. Ja. Ja, dat zit meer toch wat in de Happy Brothers, de Rolling Stones, Cliff Richard, die sfeer. Jaren 60, 70, hè? De gouden tijdperk van de grote hits van toen. Ja, correct. Ja. Trouwens, leuk om even te melden dat Bas Kleine, die is hier de mondharmonica Ja. man, die hielden wij op het reunieconcert in Heerenveen. 2 juli bij de Bintanks. Dat is weer een fantastisch optreden. Maar wat een fantastische muzikant, hè? Ja, ongelooflijk. Hij hield er een solo bij daar op het podium. Maar toen, man, dat weer echt ongelooflijk. En die Nico Christiansen, de zanger, die laaide te rollenballen op een erg op het podium. Dus dat wist hij het wel. Ja, mooi man. Dus dat giet er aan waaien. Hoe is het met die maat naast die? Ja, best. Mag je ook spelen na je week of net? Mag je de microfoon even bij horen? Thuiswedstrijd. Willy. We hebben een thuiswedstrijd. Ja. En wij doen hem met de Happy Brothers. Ja. En we hebben een protte zin aan. En het wordt de volle bak. Dus de sfeer die is geweldig. Dus we zien het helemaal zitten. Wat geef je muzikaal formatie? Wat doe je hem? Nou, wij spelen nummers van Everly Brothers. Dat leidt voor de hond met de naam. Ja, van Creedence. Oké. En van de Beatles, Stones en Smokey. En eigenlijk alles, Niels Daken, alles wat in de 60 En groot publiek, hè, want er komt al een proto meestal op. Ja, dat vinden wij leuk. Ja. Praat straks nog wel even. Ja, door. Ik ga Hille jongen. Ze wist maar even naar de artiest optreden litten. Ja, hartstikke mooi, jongens. Hier komt u de bestreen. Uw eigen Jelle Jitse van Café de Stapper. Komt erbij, Jelle Jensen, Jelle, kom maar jongen. eens in, jongen. Oh, hij mag nog even een drankje hebben. Ja, zie jij dat, no? Jazeker.
Ja, wie dat zei. Ja, Hij zit na je weekend bij op het Hier zit podium. na je weekend zit het direct bij 26 maart in de grote feesttent in Drachten. Ja. En in ieder geval, Jelle Jitse, hij timmer verschrikkelijk goed onder de dik. En die had een machtig mooie plaat maken. Die gaat er nou voor de jong. Live Jelle dus. Jitse. Dankjewel. De wijzer op geluk. Ik zeg adieu, verdriet. Nee, jij krijgt mij niet. Soms ben ik verdrietig, voel me zo alleen. Dan heb ik het geluk niet aan mijn zij. Vrienden vragen hoe het gaat. Ik zeg wel goed, ben uitgepraat. De wereld is zo donker om me heen. En daar gaat ie. Ik zeg adieu, verdriet. En nee, je krijgt mij niet. Vanaf nu wil ik de zon. Waar ik op, vertrouw ik op. Ja, ik zeg goodbye. U geeft de draad een draai. U zet de wijzer op geluk. En niets kan missen. Wat er op mijn pad komt, dat is onbekend. Soms is dat een lach en soms een traan. Het leven is een carousel, maar ik trek tijdig aan de bel. Als ik me niet goed voel of alleen. Ik zeg adieu, verdriet. Hey, nee, je krijgt mij niet. Vanaf nu wil ik de zon. Waar ik op, vertrouw ik op. Ja, ik zeg goodbye. U geeft de draad een draai. U zet de wijzer op geluk. U niets kan missen. Want hoe het ook zal gaan, blijf positief. En neem de diepe dalen maar voor lief. Ik zeg adieu, verdriet. En nee, je krijgt mij niet. En vanaf nu wil ik de zon. Waar ik op, vertrouw ik op. Ja, ik zeg goodbye. U geeft de draad een draai. U zet uw wijzer op geluk. U niets kan missen. Ja, ik zeg goodbye. Geef de draad een draai. U zet de wijzer op geluk. U niets kan missen. De wijzer op geluk. Applaus. Klinkt lekker, jongen. Het gaat maar goed met die, hè? Nou, ja, dankjewel. Maar stond het hele weekend ook nog optreden? Hoe Ik zit ben het? dat hele weekend voort. Wie had smoor ook van Jonne voort en morgen even. Waar bist? Ja, ik ben morgen van Jonne een privéfeestje. Oké. We de steltje 40 hier trouwd. Hoe bleek je? Morgen even naar een voetbalvereniging. Ja. En dan snij hij helemaal naar Leiden daar. Oké. Daar heb ik weer tv-opnames. Dus Oh, leuk, man. ja. Wat een verschil allereerst aan weekend. Prachtig, man. Oh, Ja. wisselend, hè? Ja, dit is ook wel een leuke verrassing van Lietse Helle. Ja. Dat we hier even wijzen mij. Dus Oh, leuk, man. Komt in de referentie ook nog een keer waarom? ja, Deal. zo even. Ja, het feest is los. Ja, het Lietse Hilleke feest definitief. Je hebt hem jering, lekker drinken. De bar is goed bezet. Maar Lietse Hille, Ja. waar Matthias nog even jong jaren. Ja, we gaan even dat noemen. Want een paar weken geleden hebben we je west. Toen... Een koor, hè? Ja, ik hoor, ik wie verschrikkelijk zenuwachtig. Maar in ieder geval, het versje dat hiet jongens, boeterbreed en green het zie is het de bedoeling. Dan wil je er een steen in en klappen, want het is een mooi versje jongens. Boeterbreed en green het zie is, ik wat zo.
Een stikke op de Ierde, dat is het Frieskeland. En zat op tegen het volle te budgetten. Maar winterdijs dan hoop het enthousiast heel Nederland op de deuren uit de Giro. Een stipje op de Ierde, dat is het Frieskeland. En zat op tegen het volle te budgetten. Maar als ik die mooie pompen bij zie pompen, blijden sjocht mijn het Friesbloed. Sjong op, jongens, gaan we! Friesland is het land van boterbrei en green cheese. Bij dit lidse stukje heiteland ben ik verschoren wies. Het lippetje in vader en de meisken ben op jok. Friesland boppen ik maar toch. Wij horen staan in hier dus brandt een hele vuur. Littel je maar lekker op je binnen samen net de stuur. Het maakt het mij niet uit, ik houd tot niet de goeie moed. Want ik heb het friske bloed. Oh! Kijk mee! Een feest is net een feest zonder een slokje op zijn bier. De Berenburg is dan net om te slepen. Nog een laatste glasje, ging erop en ging er klei. Op is op en wij is wij. Een stipje op de Ierde, dat is het Frieskeland. En zat op tegen het volle te budgetten. Maar als ik die mooie vlaggen mij zie pompen, blijden shop, roep mijn hart Friesbloed, sjong! Friesland is het land van boterbrei en green cheese. Maar het liefste stukje heiteland ben ik verschoren wies. Het maakt het mij niet uit, ik hoor al niet de goeie moed. Want ik heb het friske bloed. Wij houden taal in hier in het brandt een hele vuur. Littel je maar lekker op je binnen samen net de stuur. Het maakt het mij niet uit, ik hoor al niet de goeie moed. Want ik heb het friske bloed. Jongens, die handen! Friesland is het land van boterbrei en green cheese. Het liefste stukje heiteland ben ik verschoren wies. Het lippetje in vader en de meisken bin op jok. Friesland boppen ik maar toch. Wij houden staal in hier in uw brandt een hele vuur. Littel je maar lekker op je binnen samen net de stuur. Het maakt het mij niet uit, ik houd op niet de goeie moed. Want ik heb het friske bloed. En nog een keer. En want ik heb het friske bloed. Even de wiep. Litse hele. Waar met de tekst, hè? Toch nog wel, ja. Dat was toch Hoor, een even... microfoon had ik erbij. Oh, die had er nog bij, jongen. Ja. Geweldig, man. Leuk om die jong te heren. Ja. Zie je hier, hey, dat album Nijweek. Even daarover. Het wordt Fries en Nederlandstalig, hè? Fries en Nederlandstalig, dat klopt. We hadden dus 10 nieuwe nummers. En diezelfde nummers zouden we dus ook vertalen letten in het Fries. En dat is wel Ellen, waar best. Ellen, die stier... Kijk nog even in de techniekroom. Ellen, ja. Rob, Rob, we draaien gewoon even Rob bij. eraan bij. Maar die Hartstikke had zich druk maken met de teksten. Ellen van de Veer, ja zeker, die is verantwoordelijk dus voor alle Friese teksten op het album. Ik ben er verschrikkelijke trots op dat ze het alles Oh, daar is Ellen. Kom erbij, Ellen. Ja, we winnen heel kwijt. Ja. Kom eens even tussen nu zien, Steen. Ja, gezellig. Hij had een wit shirt, ik zwart, dus het komt helemaal mooi. En ik Wie hou op een ook nootje. dus hartstikke mooi. Ja, hoe is dat hoor met die tekstschreeuwerij? Is hij mij een idee kwam of vast zelf wat opzet? Nee, Eddie Harms die belde me. Die zei van, hij wil me heel onderwijs naar de studio. Ja. En hier is het plan op vat om een Nederlandstalig album en een Friestalig album te wijzen. God, Ja, moest snel zijn. moest daar allemaal bij komen, joh. Ellen. Woesa. Nou, en toen... Ja, Sen. En toen zei Eddie van, doen we eerst 3 liedjes. Nou, ik zou toch eerst maar even in, want ik hier nog nooit Friese versjes geschreven. Serieus? Nee. Oké. Maar dat is wel aardig uitpakt. Ja, is leuk. Ja. En toen weer het los. Ja, Nog meer maken dus. hele album. Onder andere boetebrenger in het Ja, maar dat meest verschrikkelijk. Ellen is een beetje nerveus. Van heeft dat wel? Nee, ik moest Ja. heel draven. Oh. Wist wat, we praten straks nog even. We komen er toch nog even om. Ja. Hille, als toen een volgende artiest op ziek is, doe ik Ja. even het publiek in. Ik stuur die op een paard. Jorrit, kom even mee, want hier zitten 2 dames, Stenen. En die hier nog even een oorverhaal. Ik heb nog mooi even tijd voor mij. Je komt uit Holvert, wij, hè? Wie komt uit Holwert? Ja, Hoe heet hij hem? ik ben Gea de Boer. Ja, ik denk best dat vergeten naam.
Wist u die namen nog? Ja, zeker. Marijke van der Laan. Nou, dat is kijk vol, Jerk. Ja, precies. Ik struikelde over de katten thuis, maar het gaat helemaal goed. Ja, wist het zeker? Ja, ik heb een bult op mijn hoofd. Ja, maar net in beeld. Nee, ik heb het ervoor. Zo. Maar maar net flauw van, want het wordt je warm in de studio. Dames, je bent hier net samen. Je komt uit Holvert. Nou ja, je wil eigenlijk een oproep doen. We willen graag een oproep doen. Het zijn eigenlijk 2 oproepen. Ik ben zelf een fervent djembe-speler. Dat vind ik verschrikkelijk mooi om te doen. En ik ben bezig om een groep bij elkaar te krijgen om daar inhalve dus djembe te spelen. Maar ik had nog wat cursisten nodig. En bij deze wil ik langs deze wij vrijen. Als er mensen binnen die zich in Holvert onmelden willen. Maar ze beslist uit Holvert komen? Nee, ze mij, ik wil uit dak omkomen. Ik wil grens, het maakt het mij verder niks uit. En moet ze het al kennen? Of mij ze echt op 0 beginnen? Ze mij op 0 beginnen. En we krijgen dan les van een oud Holverder. Dat is Fred Klaassen. En die kan verschrikkelijk leuk en goed lezen aan. Alleen, ik ga nog op dit moment hebben we zo'n soort cursisten. En we moeten er nog 3 bij gaan om het terug te laten. Ik hoop dat het slaagt. Maar het meestal zelfs een djembe capeje of bin die er al? Fred die had iets van 24 djembe's in de auto. Ja, het hak vol. Die had een hak vol. Dus je hoeft net djembe spelen te kennen. Je had eigenlijk in 3 lessen ken je al een heel leuk deuntje spelen. En op het eind van de cursus is er dus een hele leuke voorstelling voor de vrienden en familie. Ja, nou, neem ze maar eens mee hierheen. Ja, dat is goed. Dat is goed. Ja, maar kom je met een kleer binnen, kom je een noemer met een djembe. Dove. Ga ik wel oppraten. Bij deze. We hebben het meestal wijzen dat dit jaar en die denken, ik wil wel eens, het puberi. Nou, ze kan zich bij mij aanmelden. Het staat op mijn Facebook, Gea de Boer. Daar staat mijn adres en mijn mailadres, mijn telefoonnummer. Ja, doe maar even via Facebook en anders doen we het even via NW, Noorderwien@omroepfriesland.nl. Dan komt het even bij u uit en dan stuur ik het woord erop. Is goed. Noorderwien, NW@omroepfriesland.nl of even Gea de Boer, Holvert, Facebook, even direct melden. Dat is natuurlijk het mooiste. Prima. Je moet nog meer oproepen, hè? Jazeker. Ja, gisteren hebben we voor het eerst met elkaar gezongen in Holwert. We hebben een popkoor opgericht. Wat leuk. En de dirigent is Adrie de Boer, de Friese troubadour. We kennen hem goed. Jullie kennen hem goed, wij ook inmiddels. Hartstikke leuk. We hebben inmiddels meer dan 30 leden. Maar we zoeken nog mannen. Om het een beetje, we hebben heel veel dames, hartstikke leuk. Ja, met evenwicht is wat zoek, Jerk dat goed? Ja, een beetje. Ja. En het zou mooi zijn als er wat meer mannen bij komen. Maar het klinkt al hartstikke leuk. We hebben gisteren van alles gezongen. Waaronder van Claudia de Breij. Een mooi nummer. Ik weet zo het nummer niet hoe dat heet. Mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij jou zijn? Precies, ja. Prachtig. En nou, van alles wat. Jaren 60, 70 muziek. Maar ook van Adele. Alles komt langs. En we oefenen 1 keer in de week. Gisteren dus de eerste oefening gehad. En nou, we gaan ervoor. We hebben er zin in. Je was zo in de war dat je bent gevallen. Nou, echt wel. Ja, dat moet je niet meer doen. Nee, moeten we niet meer hebben, nee. Hoeveel mannen zoeken jullie? Of elke man is welkom? Ja, een blikmannen. Een blikman? Een blikman. Holvert en omstreken? Ja, nou, we hebben al mensen uit Dokkum, Driesem, Verwert, Marm, noem maar op. Stien zelfs. Dus iedereen is welkom. Ook vrouwen mogen zich nog aanmelden, hoor. En geoefende koorleden of mij ik wil beginnen. Ze zeggen, ik ken het net, maar ik wil het wel leren. Ook beginnende mensen zijn ontzettend van harte welkom. Het gaat ook om de gezelligheid. In dit geval, waar moet mensen wijzen? Hoe kunnen mensen zich opjaan? Nou, ik zou zeggen via jullie site ook. Ja, mail maar even. Noorderwien, nw@omroepfriesland.nl. Dat komt bij mij uit en dan mail ik het terug aan de dames. Zullen we dat doen? Koorleden, bij voorkeur Molly en mevrouw, maar ik popcorn in Holvert 1 keer in de week oefenen. Uiteindelijk kom je met je gewoon een keer. Zullen we dat ook al praten? Ja, en we hebben gisteren ook de naam bekendgemaakt. Want we hadden onder de leden zeg maar gevraagd wat voor naam. En we hebben, de naam is bekend. Ja. En dat is Wat een Koor. Maar je schrijft Wadden, wat en dan WAD, apostrof N en dan koor. Maar je spreekt het uit van Wat een Koor. Opjaan. NW, Noorderwien@omroepfriesland.nl. Dus NW@omroepfriesland.nl. Succes, dames. Dank u wel. Hoe lekker hing je in het café? Is wel gezellig, hè? Ja, gezellig. Ja, hartstikke mooi, man. Goed, djembe en koren. Het komt al je voordeel. Ik in Noorderwien. Hille, waar best, jongen? Ja, ik ben hier. Willem, we krijgen een probleem, jongen. Wat nou? Ja, Theo hier in de straat. Theo hier in Hoed, had ze bekeuring kregen. Ja, je had het opgeschreven. Theo, had het Van waar opgeschreven. krijgt hij? Had het opgeschreven. Toen mag ze zijn meer komen. Dus dat mat je erop, Hille. Nou, wat een leuk. Nou mag ze zijn meer, die...
Hij had daar geen bekeuring, want ik had er echt nog maar zo'n. Oh. Maar best wel undercover politie of zo? Nee. Oh. Nee. Meestal wel bekeuringsuitdelen dan? Nee, dat mag ik echt niet waan. Maar dat dorst het wel. Maar ik heb wel een waarschuwing. Ja, hoor een keer foto en hoe het ja. Ik zie niks, Hille. Waarschuwing. Ja. Waar speel je nou? Waar zullen we eens even je hinnen halen? Bertus, jongen. Bertus. Daar komt Bertus bij. Dat is een goed plak, toch? Ja. 8 minuten woord is. Nee, gek ietsje. Dat is een heel goed plak. Doe er een prot op. Ja, gemiddeld, ik denk een 60, 70 keer in die ongeveer. Nou, dat is mooi woord. Ja. En kijk eens, die vakganger, die moest dan leiden, die moest dit en die moest dat. Ik bij deze, privéfeesten. Ja, dat had ik gewoon proberen, maar ik had het meestal wat drukker. Ik ga eigenlijk nog een café, dus ik ga je van beide kanten wat drukte. Ja, zingende kroegbaas. Nou ja, zou iets ongeveer, ja. Even jongen. Ja, zeg dan. Welke wordt het? Ik wil alles. Ik hoor me stil. Dankjewel. In een klein cafeetje, ergens in de stad, trok ik net mijn jas aan, want ik had het wel gehad. Ik keek in jouw ogen, wat je zei weet ik niet meer. Maar toen jij me kuste, dacht ik er dat nog één keer. Oh, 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 ik wil alles, alles, want jij bent het helemaal. Wat je ook gaat zeggen, ik geloof het allemaal. Ik wil alles, alles, doe het nu en zeg het nou. Want ik weet nog maar één ding, ik ben stapel gek op jou. Oh, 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 ik wil alles van jou. Oh, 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 en ik ben stapel op jou. En ik wil alles, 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 want jij bent het helemaal. En toen de zon weer opkwam en je in mijn armen lag, maakte jij me wakker en zag ik jouw mooie lach. Ik krijg nooit genoeg van jou en ik wil alleen maar meer. Want als jij me kust, dan denk ik, doe dat nog één keer. Dan gaan we. Oh, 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 oh. Ik wil alles, alles, want jij bent het helemaal. Wat je ook gaat zeggen, ik geloof het allemaal. Ik wil alles, alles, doe het nu en zeg het nou. Want ik weet nog maar één ding, ik ben stapel gek op jou. Oh, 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 ik wil alles van jou. Oh, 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 en ik ben stapel op jou. En ik wil alles, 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 want jij bent het helemaal. Ik wil alles, alles, doe het nu en zeg het nou. Want ik weet nog maar één ding, ik ben stapel gek op jou. Oh, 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 ik wil alles van jou. Oh, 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 en ik ben stapel op jou. En ik wil alles, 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 want jij bent het helemaal. Oh, ik wil alles. Ja, ik wil alles. En ik wil alles. Ik wil alles. Geweldig. Wat een sfeer in het Lietse Hille Café. Ja, dat is ongelooflijk. Ja. Hoe is het met de stem? Ja, wel goed. Mooie zwieren stem. Had je altijd al samen net? Nou, ik kan Prins weer checken ook. Ja, maar Gerrit. En een beetje whisky, denk ik ook net. Nee, geen whisky. Ik krijg heel goed Basje en Adriaan Nijdoan, hè? Nee. Ja, even kwad. Even kwad. Ja, die kreeg de eerste wat bier en dan in het volgende woord of zo. Ja, doen we dan. Dan gaan we die ja? Heb ik hier lekker erop met het feest hier, het Lietse Hille Café. Hille, die had na je weekend dat feestje, dus 10-jarig jubileum, een nieuw album uit. Weet al een beetje hoe hoorn, de teksten. Dit klinkt als een enorm project, Hille.
Dubbelalbum. Ja, dat is het echt. Het is net alleen dat nice dat dubbelalbum. Dat feest van weekend 26 maart. Ik heb alles volledig zelf dienen. Ja. Dus we hadden iets van Alwe Tolwe buslijn in de straat van Toch heel Friesland in de straat van 30 kilometer om dracht nemen. Ja. Dan kunnen mensen hun overigens nog voorop gaan op www.26maart.nl. Je wordt van huis of we het waar wij helpen opstaan plakken. En Jon en ik weer ombracht. Dus geen zorgen met oma Gent. Ja. En ja, we hadden alles staan met elkaar. Komt er weer een feesttent trouwens? Op 80 bij 24. Ja, dat wordt een grut, dat wordt een krijter van tent. Dan de weekend eruit. Hier staan de wikkels, jongen. Hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. Ja. Wie laatst ziet, je hak bij haar best jong Polonaise. Machtig, Ja, net. wie dat leuk? Ah, mooi, hè? Ja, wat hè? Dat Ja, is zo gezellig. Ja, Polonaise en alles aan willen. Ja, prachtig dan. Ja. Maar du hast die nek behoorlijk uitstutsen, vriend. Ja, ik ben stront eigenwijs wat dat gaat en ik ga zoiets van je dagen naar mij het goed want ik hoop gewoon oprecht dat het me slaagt. We hadden 32 artiesten en nou ja, goed op een poster is wel de Schimwater al hier komen. Ja. Het is natuurlijk het is een hele productie en nou, als het me slaagt, nou ja, dan denk ik wel dat ik trots op mezelf wijzen kan dat het slagen is. Nou, en dat is dat wat binnen zien hiervoor ook al krijgt. Nou, ben zie je hier, ja. Nou ja, er zijn mensen die werken hier langer door een carrière en die komen zo via net. Ja, nee, nou ja, goed. Dat is toch prachtig? Ja, maar je maakt gewoon je best aan, denk ik. Ik bedoel, een beetje geluk maar ik had, denk ik. Ja. Komt er René Hek of net? Welke René Karst? Ja, zeker, jongen. Die zit al lang kleren. Maar René had een grote fan. Oh. Ja. Waar? Ja, hier. Mag ik er even heen? Waar is hier een grote fan van René Karst? Ja, Heller en B. Wist u dat? Ja. Ja. Door de supermarkt, hè? Van dat liedje, hè? Ja, het liedje. Wat ga je even spelen, René? Ja. Mooi, dan ga ik naar René toe. René, jongen, na je week heeft grote feest met Joert in de studio. Hoe is het met jou? Ja, goed. Leuk dat je erbij bent, jongen. Ja. Het is, ik vind het ook altijd geweldig om als Hille vraagt, dan zeg ik niet gewoon nee. Wat een artiest, hè? Ja, dat is toch heerlijk. Hè, dat is echt een volksartiest zoals een volksartiest moet wezen. Ja, nou, dat vind ik ook inderdaad. Gewoon te zijn, lekker nuchter en leuke dingen doen. Volgende week ben je erbij? Ik ben erbij. Weer met gitaar of ga je dan... Nee, ik doe het dan wel even anders. Want volgens mij hebben we dan een behoorlijke tent vol met volk. En dan moet ik toch iets... misschien dat ik ook de gitaar nog wel meeneem. Ik weet het niet. Ik heb een gitaar meestal wel bij mee. Dus dan zie ik het wel even. Welk nummer ga je doen? Ik begin eerst eens in met Kruipend door de supermarkt. Volgens mij kennen ze dat wel. Ja, volgens mij. René Karst! En we gaan kruipen door de supermarkt, omdat het duur is als je staat. En dus gaan we kruipen door de supermarkt. Het is weer het einde van de maand. Ik zet mijn derde kopje koffie van dezelfde koffiepet. Het is echt niet meer te zuipen, maar gelukkig wel budget. Ik spit door alle koopjes in de krant op de wc. En ik ben blij dat ik hem bij me heb, want het laatste rolletje is leeg. Dus ga ik naar de winkel op zoek naar de bodemprijs. Dan gaan we weer, jongens. En we gaan kruipen door de supermarkt, omdat het duur is als je staat. Dus gaan we kruipen door de supermarkt. Het is weer het einde van de maand. Op mijn handen en mijn knieën kruip ik naar de slager toe. Ik bak de ham en de salami, al had ik liever de kalkoen. 2 halen, 1 betalen, ja. Nou, ik pak de tweede wel. En bij het wegen van de groenten weeg ik stiekem maar de helft. Zo tijger ik weer verder op zoek naar de bodemprijs. En de laatste keer. En we gaan kruipen. Heel mooi.
omdat het duur is als je staat. En dus gaan we kruipen door de supermarkt. Het is weer het einde van de maand. Wat een heerlijke, gezellige sfeer hier. En hij doet straks nog een René Karst. Toch even een mooie groene bril heb je op. Ja, is dit een nieuwe? Nou, nee. Dus heb ik al een jaar of wat. Dus. Oh, serieus? Ja. Ik heb er niet op gelet. Nee, maar als je tegenwoordig al dat bij Google intikt groene bril, dan komt René Karst als eerste naar boven. Serieus? Ja, zonder gekheid. Ja. Ik zie je straks weer. Dankjewel, jongen. Ik moet even naar de man met de pet op. Steekt die pet mij een beetje of net? Jawel. Ja? Maar ik kijk in wat te zeggen. Ik heb hier echt nog punten en die wil ik aan snacken te doen. Vertel voort maar. Nou, ik had... Eurovisie Songfestival. The points are... 1200 punten. Dat ben wel een hele broder. Ja. Van waar? Ik heb het opgeteld. Nou, voor jullie beiden dan. Dank je. En ook voor de hele club. Applaus voor uzelf. Hey. Oh, Hille. Sorry, Willem, ja. Ik hier een hoes. Sorry, maar ze ben Nee. Nou, Hille, we hier op het Nijfjouwer. Haring uit het zout en uit het zoer. Te koop bij Bedswier. Hartstikke lekker, zeker. Net de bord green op die microfoon, want dan krijg ik door met mijn collega's. Maar sorry. Bier en Jering naar Fjouwer. Mag erin. Fred lekker terug. Nee, jongen, nou. Bert, kom er even bij, jongen. Doe maar achter die karren staan, Hille. Oh jee. Ja, Hille is goed een visboer. Bert Zwier, ja, ook vaak een pad. Altijd met je kar? En met kar en zonder kar. Ik ben te zingen, een visboer. Ja, absoluut. Al een paar jaar. Bijna 10 jaar al. Wow. Ook al? Ja, ook al. Ook een feestje? Echt er heel aan. Ja, dat wordt ook een feestje. Ik weet niet of je nog vis overhoudt. Hij eet gewoon door. Hij vreet alles op. Dat is ongelooflijk. Heb je een nummertje live? Ja, zeker. Gaan we doen. Gaat over een meisje, geloof ik. Hè? Ik zoek naar een meisje. Ja, hou ik mij stil. Zeg jongen, kom luister eens even. Je kunt toch niet altijd alleen door het leven. Vader zei eenzaam, wat moet ik beginnen? Er is zo'n verlangen in mij die van binnen. Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen? Zeg, ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje en ik denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Oh, jongens, wat is er hier gezellig? Ik zoek nu al jaren, maar het nooit te varen. Wat heb ik aan sparen? Ik krijg grijze haren. Nu ben je opeens in mijn leven gekomen en blijf je voor altijd de vrouw van mijn dromen. Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen? Zeg, ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje, ik denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Nu heb ik voor altijd mijn hartje verloren. En niemand als jij kan onze liefde verstoren. Ik zal voor ons beiden een huisje gaan bouwen. En vraag in de lente, wil jij met me trouwen? Ik zoek naar een meisje als jij. Mag ik jou wat vragen? Zeg, ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje, ik denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou. Ik zoek naar een meisje als jij. Ik wil jou wat vragen, zeg, ben je nog vrij? Ik zoek naar een meisje, ik denk steeds aan jou. Ik wil jou vertellen hoe ik van je hou.
Dank jullie wel. Wat een feestelijke hier van Oren weer live. Bert Zwier, straks nog even? Straks nog een liedje. Ik zou naar je kar gaan. Geef mij die microfoon maar even. Want ik weet niet, ik weet net dat er nog Jaring Oer is. Want Lietse Hille stiert erachter. Nou goed. Ik zie je Auke. Auke, waar best jongen? Laat maar keer. Hij is een microfoon. Dankjewel. Alles goed jongen? Ja, best. Hoe beleefst u dit jubileum van Lietse Hille? Ja, dit is natuurlijk een heel avontuur. En, Ja. Ja, wie leven anders mij. Ja, du bent broer, hè? Ja, ik ben broer. Ja, Dus, je bent broers. die hopen dat al hier goed veel elkaar is en dat de meesten komen. Ja. Maar het lijkt ook goed, de spurt zit er aardig in. Dus ik zou zeggen, meesten bestel al maar via 26maart.nl en kom ik zelf naar Drachten. Zit u derde optreden of net? Daar zal ik optreden, ja. Hoe is dat om ja, van die broer, mij die broer, zo'n feest te doen? Dat lijkt me heel speciaal. Dat is gezellig. Ja. Ja, wat hij het organiseert is die groot feest. Ja, hè? Ja. Zeker. Maar ze alles bijmaken natuurlijk de laatste 10 jaar. Hè? Tenminste in de verhaal, die hem zulke wel eens treffen. Wie komen elkaar wel eens zien, ja. Ja, maar het is ook een kwestie van trosheid in zijn carrière. Ja, zeker. Het En het is werk- hem gegund. Hij werkt er keihard voor. Dus zeker is gegund. En wanneer je die het 10-jarig jubileum? Oh, dat wordt nog wel even. Ja, hè? Nou, we beginnen in Joert al. Kies het feestje vieren. Welk nummer kies je ervan? Ik ga zelf een noemer opnemen van de Dijk. Ik kan het niet alleen. Hartstikke mooi. Live in Noorderwind, de broer van Lietse Hille. En dan hebben we het natuurlijk ook Auke. Ja. Jongens, we beginnen even lekker gezellig noemen ik het van de Dijk. Peri waarin zelf opnemen. Komt ie dus toch gezellig mee. Ho! Elke morgen, elke middag, elke avond en iedere nacht. Stel dat ik er wel, maar jij er niet was. Dat was morgen waarschijnlijk weer zondag. Die handjes komt-ie en ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan niet alleen. Natte ramen, kale muren, lege flessen op de gang. Lange tanden, laat het uren. Weinig zon en veel behoud. Komt die met z'n allen? En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. Maar alles gaat verkeerd, ik ben ook maar een man. En ik kan niet alleen. 'S morgens, 's middags, 's avonds, 's nachts. Vooral 's nachts, dag Jeroen. Stel dat ik er wel, maar jij er niet was. Dat was morgen waarschijnlijk weer zondag. Oh, dan komt ie. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Ik heb het geprobeerd, gedaan wat ik kan. Maar alles gaat verkeerd, ik ben ook maar een man. En ik kan niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. En ik kan het niet. Ik kan niet alleen. Oh, yeah, yeah, yeah. En ik kan het niet. Ik kan het niet alleen. Oké, de broer van. Dank jullie wel. Ja, leuk. Bist je nou oorzaam? Ja, ik kan me net voorstellen als het net grutsk best. Ja, tuurlijk man. Dat is te prachtig mooi, Willem. Oh nee. Ja, mooi dan. Het is hier, nou, we hebben best een muzikale familie. We hadden ook nog Auke en El. Auke is weer een neef van u, ik ben een Auke. Komt al hier van de Fries clan uit Kalm. Er zit nog een omke van u. Ala, vroeger ook in de band zitten.
een dans- en stemmingsorkest, de Arribas. Daar het publiek zal het 50 kinderen wie in de tiert van de brul af en wie ik denk normale keer is 4 of 6 in de week voort. Wat zei je? Ik neem een hinnen. Wat zei je? Nou, het verhaal ik even hier, hè? Net zo vaak? Nou, 4 keer in de week. Dat vind ik al heel wat, hè? Ja, nijtse zaak die ik hier mijn product optreden. Maar al die stemmingen, en daar liet ze heel hard de rekken van oorhouden. Maar stemmingsorkestje dus? Ja. Speel je ook? Ik speel accordeon. Nog steeds? Nog steeds bij het Chanticoor in Zusterveen. Ja, geweldig. Dat maakt me hier een keer inhalen, echt weer. De Molenburg. Wij plannen iets, wij plannen niet. Nou, dat kan ik regelen. Maar je hebt hele leven al in de muziek dus? Ja, het hele leven. Mijn zuster, een drummer. Jouw de show aan het leven, hè? Ja. En daar ben je jong bij, hè? En leuk, hè? Hoe hele dot heel dit staat. Ja, super. Ben we trots op. Kan ik me voorstellen. Ja. Prachtig, goed. Hille, Noorden Wien Live is een programma dat alle muzieksoorten verdelkomen. In de eerste horen Jern we hem al even, Wouter van der Wal. En hij zal ook nog een mooie smartlap voor u, jongen. Daar ben ik helemaal blij mee. Maar naar oorlog van deze week, helaas, we zijn net meer een zelfstandig omroep. De eerste keer met Hadroos besloten, we krijgen bazen in Hilversum die mij aan alles uur vertellen. Ik weet niet hoeveel wij woordpikken daarmee omgaan, maar dat zien we nog wel. Maar Wouter hier een prachtig gedicht te schreeuwen. En ik wil hem toch de ruimte nog even aan om dat te doen. Dus graag het gedicht. En daarna is nog een mooi smartlaf voor u, hè? Ja, ik denk, we hebben nou een publiek die vindt dat nou correct leuk. Ja. Dus ik heb aan zijn verske ken ik leuk moois, jongen. Er zit een refrein in, dat is oh. Het leven is als water in een pot. Oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestookt door je lot en gloeiend water gaar gekookt. Ja? Nou, in elk geval oh, maar het lukken, dacht ik. Het gedicht, want dat is net zo feestelijk. Omroep Friesland is net meer zelfstandig. Die kogel is al erop de tjerken. Dat is natuurlijk net meer een grafstemming, maar de vlaggetjes vind ik ook wat optimistisch. Dus kreun ik wat oer, dat stuurde ik naar Willem daar. En dan zei Willem van, goh, kist daar net een veske van mij zien? Nou, dat heb ik correct in het eerste oer jet. Dat ken wel al in en dat is op zo'n korte termijn, dat werkt het net. Maar ik ga het verhaal wel even vertellen, dan zit me de gitaar in en waar kom ik achter. Ja, mij de gitaar maar even. Oh, zo. Ja, mooi. Hoppakee. Omroep Friesland vaarwel. Want in een is in zicht. Want wat men in Den Haag wil, dat is maar één publiek gezicht. En op ons eigen Frieske radio wienen wij eer heel grutsk. Maar stil en volgzaam ben wij nou, dat het een steedsomroep wordt. Maar van Friesland Dok, Bient en Heer, van Boelo, Tomke en Usderk, Keertsen, Scootjes en wat nog meer, look dekker aan een stekker. Want die wil geen eigen wijsheid en geen onderscheid, die wil nationaal protocol. Geen Fraskepalen of Noorderwien, propagandabrol. Aanst is een worst zonder smaak, want oors is te duur. En nooit meer kritiek op de politiek, want die zit ontroer. En de Frieske eenheid en cultuur, het blijkbaar net zo volle meer om mijn hakken. Want wij leveren je geen strijd, als winnen wij maar een steltje stakkers. Een echte Fries lik als spier. Die zou hem in zijn greef omkeren. Want dit besluit dat gaat al fiesta 4. Hij zou die Hollanders even leren. Dus alle levende Friesen, tjoch op. Lid witte dat je hem bloed nou ziet. Neem het op van je omroep. Schiet op dat Hollandse belied. Want eigenwies, soks jet bij een Fries. Geen nationaal protocol. Wij willen Fraskepalen en Noorderwien. Geen propagandabrol. Een echte Fries die fret geen worst zonder smaak. En die jouwt om gezag geen moer. Dus jij min kritiek op de politiek. Blauw mij hem klauwen van us roer. Dus vleem maar lekker op met je belied. Joet begint een felle strijd. Bij hege neet, dan kapen we je de keet. En dan begint er een nieuwe kneppelvreed. En dat meen ik echt, want echt een Facebookpagina met 6000 likes, dat is toch helemaal niks. Er zijn in Friesland 650.000 mensen. Alleen in Amsterdam al zijn 850.000 mensen. Wij maken een mooi koor. Alle jaar iets doen, want 6000 mensen, daar laat Den Haag net wekker van. Als wij wat willen, als ze aan omroep blijven, wat is het enigste Frieske medium dat we hebben. En natuurlijk is er wel wat op om te merken, er is op alles wel wat om te merken, maar we hebben maar één Frieske omroep.
Er is net één commerciële omroep die het in het Friese programma doet. Dat doen ze alle net om, want er is maar één omroep die dat doet. En dat alleen nogal is het wurg om het zelfstandig blijven te letten, want oors raad ze wat kwijt. Nou, dat. Weet je hem te vrij nog? Het leven is hard voor een zacht gekookt ei. Het doet heel erg veel pijn om slechts een fractie van mezelf te zijn. Komt-ie, ja? Oh, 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 oh. Het leven is als water in een pot. Oh, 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 oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestoot. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Ik zat veilig in mijn dop, tot die door het groeien scheurde. Toen verliet ik mijn ei en het nest, kwam tot de conclusie. Het leven is niet best, komt ie weer. Oh, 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 oh. Het leven is als water in een pot. Oh, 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 oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestoot. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Als een hardgekookt ei, zo zou ik willen zijn. Uitgekookt, een beetje blauw, maar ik ben van binnen slechts papperig geel en rauw. Oh, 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 oh. Het leven is als water in een pot. Oh, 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 oh. Het borrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestoot. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Doch dankzij al dat verdriet en die pijn heb ik geen angst meer voor de hel. Want zelfs het allervaarste vuur zal beter zijn dan mijn kommer en kwel. Oh, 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 oh. Het leven is als water in een pot. Oh. Het dorrelt, dampt, zucht en klotst. Je wordt je leven lang heet gestoot. Door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Ja, door je lot in gloeiend water gaar gekookt. Wouter van der Wal, bedankt voor die gedicht, die verhaal en uiteindelijk ook de Smartlab. Eén waarom naar komend weekend naar de Mickey Top 12. Hoe let ik alweer? We beginnen om 11:03 en dat is gewoon een heel mooi festjesprogramma. En er valt genoeg te jaren en te zien en het wordt hartstikke gezellig. Krijg er ik nog gratis een kopje koffie bij. Nou, wat wil je nou mee? Van Jan Hendrik, dus hartstikke mooi. Komt allen. En ja... Dankjewel. En dat gedicht, dat is dus feitelijk een versje. Als ik het ontiet heb, dan neem ik het wel eens even op. Dan komt maar weer om en dan spelen ze het dan in één keer. Hartstikke goed. You got a deal. Hartstikke mooi. Wouter van der Wal, dames en heren, applaus! Yeah! Ik doe nog even achter de bar, want er zitten er bij de heren. Na een week speel je dus. Ben je nog een beetje actief in bands en dat soort dingen? Nou, wie hebben... Oh, ja, oké. Ja, oké. Nee, de organisatie zelf van het geheel net. Dat is in principe in je grindier. Ja, precies. Ja. Wel hartstikke leuk, hè? Ja, zeker. Het is net alleen optredens, hè? Nou, zelfs in als discjockey er tussendoor om de boord op te vullen. Was dat een prode platen? Ja, iets van 4.000. Wow. Ja, de keep voor zo'n €150. Oh, was ik kwijt? Ja, ik was er kwijt. Ik heb het wel gehad met die nurrels en zijn pick-ups en zo. Dat, maar ik is wel draaien nog zaterdag. Ja, daar wel, maar het is heel modern met digitaal, is maar. Ja, de charme van de singles die er wel vertaald worden. Ik ben er die het nog wel door, ja, maar ik heb hier nog van LP's en singles. Neem eens een paar favoriete platen in draaien in. Nou, de gouden oude drive-in showplaten in ieder geval. Zoals Survivor en dat soort dingen. Kom er even naar op Eyes of the Tiger. Ja, van alles. Ik ben de master niet eens titels, ik snap het wel. Maar een lekker plaatje draaien tussen de bands erop. Ja, maar vooral swingen. Maar net een slieperij. Daar zal er sowieso de bands wel verzorgen dat het een goed uitnaait. Maar tussendoor draai ik nog even een paar leuke herinneringen. Ja, echt wel. Reunieconcert. Nee, we kunnen of naar Hille, of daarheen, of beide. Ik zal even zien. Hoe lang ga ik nog, jongens? Ik moet even naar de klok loeren. En nog een minuutje. Drok hier achter de bar, denk ik, hè? Ik ga het hartstikke druk. Dat is wel.
Die moest even hier even de sanitaire stop. Och, heen, ja. Maar dat moet ik gebeuren. Maar van de week nog oefenen, je bent er ook klaar voor van Nijwijk. Wij zijn helemaal klaar voor. Ja. We hoeven niet wel iedere week. Hey, mag ik eigen noemers of alleen de covers? Nou, hebben we toch alleen de covers. Ja. Niks mis mee uit. Zeker uit de tijd. Helemaal niks mis, maar het is hartstikke fantastisch. Dus echt hier muziek. Maar we straks nog even verder op. We gaan op naar het Nice en dan ben wij er weer naar de break natuurlijk met Lietse Hille, het café. Het is hier gezellig, het is hier leuk. Helemaal versierd, Hille. Hast al alle jarings op vooruit dan? Ja, nee jongen, nee. Het lezen nog een paar, maar ze ben fijn en er fijn. Echt weer. Ik ga eraan in pakken. Ja. Blijf je houden. Graag gedaan, Alex! Hey!